En een man schreef bekend kleur oranje man dat wantaki you schreef Volvo zij gebeur no den Isle of SMA Suriname dat we bigge paar aladesma in Utrecht. Dus mijn Dordrecht, Tekomit Goslar Duitsland. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Den bejaarde verzorgsters naar huizen bij Italianen. Fatima Oort, Asiana, huizen Margriet, Mayella. Handlangers, pipefitters, vakman, aannemer. MSDC zit aan verkeer. Bikers unit in de stad. Je komt met you. Sa subscribe. Tap aan YouTube channel. En je volgt een Facebook page. Hoe Decalogisch bekeken. Weet je zien. Na een Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die Decalogische wetenschap. Master in Decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tabadek. En lek van een artiest bij Singasan. Tak zeide de Sarnamchine Wangwaskoro. A tupat draaide mij tap deskoro. We zeiden de Sarnamchine Wangwaskoro. Zeide de Sarnamching no Wangwaskoro. We u Jeremia dat een school. Welke school? De Verita school. Daar op de hoek van Nieuw Weergevondenweg. Al 2 weken Tapuripa. Dekke Willem zingt. Dat wil zeggen dat deze school daar al 2 weken gesloten is. Een gesloten bewering, een gesloten verklaring van die school. Sana Heer Tori, wat brengt die hele boeriadores? Leerlingen en ouders zijn radeloos, reddeloos en met hun handen in het haar ook, al zijn ze soms kaal geschoren. Zij gebeurt eigenlijk in een specifieke kwestie die jongens zo. Wel, zij weten niet wanneer de basisschool weer de deuren zal openen. Want ik berekent dat koloniantje bij Takatorikba sinds vorige week in een uitzending voor een traststation dat de Verita school gesloten is. Het gaat om een school van de 7e-dags Adventist. Dus dat ik berekent dat hij een bijzondere school. Dikke Willem zingt dat volgens mij Lantine bemoeien. Ik weet niet als ze bemoeien ja of nee. Maar de leerlingen van de 6e klas maken zich druk. Want dadelijk gaan ze die toets moeten missen. Want er is al 2 weken arkiboen. Al 2 weken is die school gesloten. Voor de waarom dan staken die bussen? Zijn die leerkrachten boos? Wat doen die leerkrachten met die kinderen? Is je van de leerkrachten dupeert dem king? Oh nee, sorry, pardon. Correctie. Nee, dat heeft niets met die leerkrachten te maken. Nee, ik denk de leerkracht, je weet hoe dat ding gaat meestal, zolang als scoren, tapuripa, altijd na. De leerkrachten pesten die, ze denken niet aan die kinderen. Ze hebben, wat hebben ze aan die kinderen? Nee, ze hebben niets te maken met die kinderen, maar dit heeft niets te maken met die leerkrachten. Want im geberekend tak als scoren komt tapuripa, wegens openbare bezigheid. Hij bedoelt decaloog, arkisie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Im geberekend taki, afdeling Milieuinspectie, voor het bureau openbare gezondheidszorg, gaat er toe over voor tapuripa askoro, want im geberekend taki wan situatie bemde. Bij de toilettengroep ben een probleem. Het buizenstelsel is vervangen. Dus im geberekend wanneer je doorspoelt, dan zijn er een paar buizen die actueel vervoeren naar die septingi tank. Je weet wat ik bedoel, toch zo. Maar im geberekend tak, maka die de man vervangt een buizensysteem. Nadat de man kon kenkelijk presto change, hebben ze de septingi tank niet geledigd. Wacht die de man ben kan bellen a wc of a brom. Nee, van masning. De man ben kan bellen septin tank dokter. Toch is dat zo maar mijn bedoel. Toch zo a beerput datra. Oh, geruisloos is dat zo mijn bedoel. Maar Arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Doordat de fecaliën ben kon terecht tap aan terrein, want in gebreken dat a septingi tank was niet geledigd en door een systeem dat hij dan a akkernandi. Je begrijpt wat ik bedoel? Actueel. Oh ja, dat kan ook. Ik begrijp wat je bedoelt. Oké, abem Dorothy op het schoolerf dat ascoro fuka jep nanga probleem die was de school ertoe overgegaan om het letterlijk te doen wat de hele meneer eens had gezegd. Sante rover. Wat die sana er probleem dape akrum. Oh,
Santero, Santero. Voor ouders, if you China Eastern, abakadoti, dat de man tappen en gaan tradoti. Je begrijpt wat ik bedoel. Maar, doordat Reynold komen te wanen, je begrijpt wat ik bedoel. Doordat het hard heeft geregend, dat heeft het water die actueel weer naar boven gebracht. En het schoolerf liep onder water. Dat wantaki, dat alasee, je smeer poepesku. En im gebreken taki, a situatie bekonde een onhygiënische situatie, waardoor inspectie, milieuinspectie wel te verstaan. Voor het bureau openbare gezondheidszorg, gaat ertoe over, voor tapuripa ascoro, dikke Willem Sink, tak de man ondersteun a beste plezier. En gebreken taki nee, de net tek a kans, voor stel a jeugd bloot aan de gevaren, saka ontstaan in a situatie die zie, want im gebreken taki, doordat hij a chef tingi tank no bij de geleden, de man no bel, a beerput datra, dem gebreken taki, hoe Reynold komen te wanen, en overal actueel bij Condority. Dus de Veritas school is al 2 weken gesloten. Je leest haar tekening en Volvo, Poepescu overal. Tapadek. En im gebreken taki, de ma abif controleerde. Want de politie beboet wilde buschauffeurs. De ma zei rij a agurij en hij ondersteunt a beste plezier in a verkeer. Wel im gebreken tak de man voor a verkeershandhavingsteam. VHT voor a KPS Korps Politie Suriname heeft in totaal 45 buschauffeurs bekeurd. Arkino, voor het rijden op zo dusdanige wijze. 58 buschauffeurs zijn geslingerd op de bon. De maas swingelo en potdappen wegens het rijden op het rijwielpad. 20 voeding zijn op de bon geslingerd voor het rijden op zo dusdanige wijze dat de man bechaart a veiligheid voor a verkeer kon in gevaar. 8 van ze zijn beboet voor het feit dat de man eigenlijk best stoppen op plaatsen waar er geen bushalte is. En 3 van ze zijn op de bon geslingerd voor het rijden zonder een busvergunning. En Arki, voor 20 van ze, dan leest den tekening en Volvo. Dat wil zeggen, dikke Willem zingt dat ze de verkeersborden gewoon hebben genegeerd. Dus waar stop stond, de man stop. Waar wachtverbod stond, toch de man nappe wachtie. Je begrijpt wat ik bedoel, toch? En luister, er zijn regels. Zo. Zie? Nee, asane kombaka. Er zijn regels. En omdat deze buschauffeurs de regels hebben overtreden, daarom zijn ze geslingerd op de bon. Daarom de machine loading op het tapabon. Daarom me big up MSD, nanga KST. Te commit de man voor a bikers unit. Ze doet de worko. Ze handhaaf de regels die ze. Want anders hoeven die regels er toch niet te zijn. Want ano in wa agu staat we tang. Jij leest haar tekening en Volvo. Im gebreken taki. Tijdens a ochtendspits. De man voor a VHT. A verkeershandhavingsteam. Bekis wel klachten. Dat het lijkt wel een wild west in het verkeer. Bij buschauffeurs en binladen gewoon op een rijwielpad. Het is maar Libico in gevaar. Dat de man tak nee. De nee ondersteunt a beeste plezier. Dus de man tree op volgens de regels. En als je niet houdt aan de regels, moet je instaan voor de consequentie. De sanctie mee bedoel. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. Ayali ya don't make a fool, baby. Hore. Je kent die tune de rasta maar be zingen. Ayali ya don't make a fool, baby. Hore. Matei make a baby in mabaya merki. Sang. Ayali ya don't make a fool, baby. Hore. Maar zij heeft ze eigenlijk zo. Wel, Vincent A. Wacht, no, oh nee, gelukkig nee. Dat me bedenken, if nou Vincent Sam Sabi, nee, gelukkig nee, dat maakt ano aan, na Vincent K. Want if Vincent dat bij me kan zijn, voor one blik Arki Sam Sano. Zo, Vincent A stal een blik babyvoeding voor zijn kinderen, Maar zij na kinderen zo. De rechter heeft hem veroordeeld tot 12 maanden celstraf zonder aftrek van de tijd en voorarrest en hem gebreken taki. Zij merkte op dat de man er een gewoonte van had gemaakt om te shoppen zonder geld. Dus aan mij shoppen zonder voor aan mijn paisandu. Dus dat man betekent gewoon alles samen af van hoe doe je levensonderhoud zonder voor te aan mijn doro akassa voor aan mijn paisandu a sentiment. Dat gewoon aan mijn bepleit DuckTales. Dus hij pleegde gewoon diefstal en te commit een blikje babyvoedingsrefie aan mijn bekrap ja tum teki. Maar zij jongens zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek.
En er is straks misschien geen lipgloss meer te vinden. Want je kent hem als de voorganger van de Sint Clemenskerk. De kerk met een zwarte Jezus daar afgebeeld. Bijna lijkt het een paarse Jezus, maar je weet waar ik bedoel. Zo, if you have bak dat militair project de Sawakerki. Wel, im gebruik hem naar zeggen van Pater Puni. Bisschop Karel Tjuni, dan moeten we alvast wat lipgloss zoeken. En we moeten eraan werken. Dus er is werk aan de winkel. Bijna je denkt, apokusa aben, mofo besingi, roko de fudu, mi pichi, nee, ana roko dati. Maar wij moeten eraan gaan werken. Wie had ooit gedacht dat er een coup zou komen in 1980? Uno ben denken toch, u ben onderschatten toch, dat nasa een bisschop Karel Tjuni, et chakafesi. Dus amatak hoor rekening naar een omstandigheid dat in Atorifu een donkere bladzijde in de geschiedenis van Suriname. Dat we hebben over een 8 december kwestie. Zij onder de hamer. Bij koyere tak, nak mi wan 20 zonder 2. Dus zij bedoel nak mi wan 20. Dus mogelijk 20 kalenders zullen worden geteld. En als en indien de droom van Belfort uitkomt, dan tak na Ben Laden gopoti klek klek klek. Kokolokolo. Maar de geestelijke leider, Bishop Karel Tjuni, begint tak no dekba, begint denk van we go om naar een probleem disi en unom onderschatting, want wie had ooit gedacht dat we een binnenlandse oorlog zouden krijgen? Wie had ooit gedacht dat 8 december 1982 zich zou kunnen afspelen hier in ons geliefd land Suriname? En daarom hoor rekening dat als en indien Kroet Tubakra, opa Ambra, dan nakke 120, dan ga je van baas naar celbaas. Ik kom bij maar ala de maf me dape. Zij volgen de ecologie, de mijn HVB oud. Ja, ik bedoel de hervorming en vernieuwingsbeweging. Nee, huis van bewaring dape. De man had Doisri, Boma, Hazard, isabi toch. Teken met de bad mee die vast naar vlijt. Want nos kreki, want misschien hebben jullie dadelijk een VIP daar binnen. Want na zeggen voor Bishop Puni, Bishop Karel Tjuni, dan hoor rekening dat bij een eventuele veroordeling van Desiree Delano Bouterse in Atorief 8 december 82, een donkere bladzijde, dan mogelijk kan de koefkavisatie kan Dorothy. En voor voorkom een koefkavisatie, dan een bishop heb je denkt dat laten we praten over een gracia. Welke gracia bedoel ik? Is niet die ene spange gracia die je kent. Luku van de F gracia. Mensen, gracia dat je takatorifi. Nee. Met gracia bedoelen we gratie. Zo. En iedereen kijkt schuin naar de bishop. Hoe bedoelt hij gratie? Wel, naar zeggen van de bishop is er een verschil tussen gratie en amnestie. Amnestie, dikke Willem Singh, dat wil zeggen dat strafvervolging is tapuripa. Maar bij gratie, dan moet je schuld bekennen en spijt betuigen dat je kan worden ontzien voor verdere in verzekeringsstelling. Zo. Want dan ligt de man naar Hazard, Doisri, HVB. Nanga boma bigetak nooit van man fascina jamam kwere. Bij we pot boekruga man netjes aan afweren en deze depende toch zo. Maar im geberik taki. In een voortraject dan Bishop Tjuni is ook een oplossing. Want tussenweg voor voorkom dat escalatie en koefkavisatie komen te wanen in atordisi. Wel, if we oplossing moest Dorothy. Lek van Damaru nanga Rotman bij Singapoku. Kom ik me los je op dat wij ben en beleven benieuwd. Tapadek. Wel, ik van een hele meneer voor de tweede keer ben takking. Die echte PG, die is er niet meer. Wel, hij is er werkelijk niet meer. En ino jenes temoro. Het gaat hier om Raider. Im geberekend tak in Atorifu 8 december die u bent taxibedrijf net. De hele meneer voor de tweede keer. Zijn excellentie Desiree Delano Bouterse. Tevens hoofdverdachte in 8 december kwestie. Dissie bent taxibedrijf in een persconferentie. Gomit a pers in I Love SME Suriname dat die echte PG. Dus volgens mij, het is nou een jokke PG. Een zogenaamde PG. Kan dit dat aan mij bedoel? Ik weet het niet, maar als je praat over die echte, je hebt echte en vals. Je hebt echte en wave. Misschien is het een wave PG, je weet het niet, maar Arkies aan mij bedoelen. Zo, im geberekend daki. Lek van een hele meneer voor de tweede keer begeef aan dat een echte PG. Daarmee bedoelende meneer Raider. Amasa toen der tijd bij moest onderzoek aan 8 december kwestie
kort bakken aan gebeuren. We aan bij Konanga onderzoek en Ubejeremia dat een onderzoeksrapport dat het was uitgekomen. Het was niet thuis bij Bouterse, niet piep in het huis, zei de voormuis. Piep in het voorhuis, zei de muis. Nee, want dat akweka lasio Roma, maar ze hadden het geplaatst in de kluis. Welke kluis? Niet de kluis bij Bouterse thuis, nee, maar de kluis bij DSB. Dus aan ook lasio Roma. Maar plotseling wist niemand waar die hele verklaring was voor een onderzoek dat hij en de PG toen der tijd zou het nog moeten weten. Dat is wat de president aangaf. Maar op 94-jarige leeftijd heeft hij het tijdige met het eeuwige verwisseld. Dikke Willem Sink, een man komt Sa'a Biggie Faya. We hebben het hier over René Marinus Reder. Hij kwam te overlijden een dag na de persconferentie van de hele meneer voor de tweede keer in Nederland op 9 januari. Maar een familie tak zakdoekje leggen. Niemand zeggen. Ze willen geen bijzonderheden uitgeven over het overlijden van meneer Reder. Maar hier vanuit deze plaats dat we condoleren aan de nabestaanden. De echte PG is er dus niet meer. Je leest tekeningen Volvo. Tapadek. Jij bent niet van hier, hè? Je bent de topper, hè? Kom eens even horen. Wakti. Even, ze is niet van hier. Niet van daar. Dat is, heb je kennen, dat leesboek op school. Hoe heet het? Nee, laat maar kijken als je in Suriname bent opgevoed en als je dat leesboek kent. Welke leesboeken ken je van Suriname? If you naar oude stempel, ken je? Wij en de wereld zuiver. If you naar New Young Sangbouw jaar 80, dan ken je van hier en daar en overal zo. Jij bent niet van hier, hè? Dan ben je van daar en overal zo. Wel, ik heb berekend, kom eens even horen. Ben je een topper, ja of nee? Wel, ik heb berekend, het was de Oranje Man gisteren en Luku. Soms moet je een mens voor een kosmos. Soms moet je een mens zijn van het kosmos, hè? Want een kosmos heeft bepaalde tekenen toe dat soort zee ilibi kan bengo. En als je leest den tekenen, je zegt vol voor. Hoe ben je Oranje Man? En ik gebruik een Oranje Man kon bakadi in VHP Centrum de Olifant. Zaterdag hebben we Oranje avond. Stamvol. Peter W. Waterberg bij de AMC. Zo. En ik gebruik hem taki Norin Sheng, a.k.a. Lucilo. Ja, je weet wie ik bedoel. Eens DNA-lid van de van de Nationale Devaluatie. Nee, van de NDP. Bakarat abe kon vaseline nanga meneer Panka. Dat niemand kon voor mij bepalen wat ik moet. Moeilijk. Van jas nesi lukeng sa. Arkisa me bedoel zo. Je leesa tekening en Volvo. Toen stapte ze uit de NDP. Lucenda, a Purple Rain. Ze stapte dus uit die paarse organisatie. En toen ata groen. Ano asibere wang groen. Maar ze sloot zich aan bij die groene partij. Ik heb het over de NPS. Maar miskreki. Want dan gelijk me denk aan leesboek. Van hier en daar en overal. Zo. Maar ik heb een tak baga die ook in China Eastern. Norin Sheng. Je weet wie ik bedoel. Eens lid van de NDP. In het VHP-centrum De Olifant omhangen met een oranje vlag. Dan im geberekend tak de actie de langste onder de dwergen. Ik heb het over de voorster van de grootste. Ik heb het over de voorster van de Nationale Partij voor de Stabiliteit. Dat meneer Gregory Rusland. Zijn gebeurt eigenlijk. Want ze is niet meer vandaar, hè. Wat is er een topper weg? Amanta, kom eens even horen. Ze is geen topper, hè. Ze gebeurt eigenlijk zo. Naar zeggen voor Gregory Rusland. Dat is Norin Sheng geen topper. En ik wist het niet. Kijk, ik wist het niet. Maar hij doet topperonderzoek. En hij maakt checken. Ze is geen topper. Dat is een topperramen. Zo. Is er nou politiek shooty? Wel, ik denk dat elke persoon de vrijheid heeft om te gaan waar hij zich thuis voelt. Dat zegt de zeer gerespecteerde voorzitter van de Nationale Partij voor de Stabiliteit, van de Nationale Partij Suriname, Gregory Rusland. En hij geeft aan, Sheng is geen reden om veel aandacht aan te besteden, want ze is geen topper, hè? Zo. Dat zegt Gregory Rusland in een heel korte reactie. Bronvermelding verplicht. Dagblad Suriname.
Suriname. Want im gebruiken taki in 2010. Dat in a juru fu akisologie. Dat aantal stem die werden uitgebracht op Norin Sheng. Met de 195 stemmen. Dus dat hebben de paleis voor NDP mega combinatie. Toen der tijd evilesia tekening en volvo. Zou het taxibedrijf. Maar bakarati akuf kafisatie ben komen te wanen. En dat bij Lucenda na een oorlog met meneer Ricardo Panka. Jullie kennen het verhaal nog. Maar hem gebreken. Op de avond van de oranje trein. Dan was zij erbij in het VHP-centrum. De olifant is samen bedoeld zo. Zij is niet van hier hè. Van hier en overal. Je leest haar tekening en volvo. Maar Gregory Rusland zegt, ze is geen topper hè. Dek. En dan werkelijk boom voor Jugu komen te wanen in een biggie vergadering dappen. Want je weet in een ontspannen programma is Dek dat we geven de laatste actualiteiten in Heer I Love SME Suriname. Zo kon Jeremia dat de ondervoorzitter van DA91 zou zijn vertrokken naar de BEP. Hij is geen DA-lid meer, maar hij is een rapper van een bepper geworden. Dus amang Lucenda Iujeratori. Dus eigenlijk mevrouw Angelique del Castillo de gekoefkafiseerd. Want uko Jeremia dat los voor een vertrek arkiboom. Los voor een vertrek van de ondervoorzitter van DA naar BEP. Dat ook Jeremia dat een hele telefoonlijst is meegenomen. Geen diefstal, maar wel nummertal. Dat de man ticket alle de nummer voor de mensen die niet op mevrouw Castillo lijken. En dan worden die mensen gebeld van kom naar hier hè. Sluit je aan bij de BEP. Zo. Je leest haar tekening en volvo. En hoe kon Jeremia? Tak naar Ronnie Asibana. Ronnie Asabina, pardon. Hemzelf belde maar, tak sluit je aan. En Dorothy, maar hoe de bezig naar een onderzoek voor ze werkelijk, if na dat echt gebeurt, dat na een ex-ondervoorzitter voor DA91 de bezig in taekwondo adil disi. Wij ben en blijven benieuwd. Dek. En de vest doe een beroep. De vette ezels... Nee. De Vereniging van Ezelnomen en... Nee, ezelnomen, pardon. De Vereniging van Economisten in Suriname. Ze hebben een beleefd beroep gedaan op Abigi Osof Kondre. De Nationale Assemblée. A prespetorief mi you nanga alles wat er tussen het Tumakuma-gebergte, de Atlantische Oceaan, de Marowijnen en de Quarantijnrivier gebeurt. Wel im geberekend tak a berekening en meki voor assentiment. Dekke Willem zegt dat de begrotingsbehandeling zal moeten beginnen. En de begrotingen worden samengesteld door de regering, maar ze worden goedgekeurd door de volksvertegenwoordiging. DNA, je begrijpt wat ik bedoel. Wel, meneer Winston Ramoutarsin van de VES, aman doet een beleefd beroep op alle de 51 leden. Want zijn alle leden lid? Ja, al de 51 leden, ongeacht oppositie of coalitie, zijn per brief namens VES gevraagd om rekening te houden met het begrotingstekort en voor no potsernang in een probleem. Want im gebreken dat lik van artiest silent besingasani, je moet zo stel prioriteit im letten op je inkomsten naar je uitgaven en momenteel VES geeft aan dat een uitgavenpatroon, een sentiment zijn maar met een berekening voor Spencer Griffith in een jaar disi. Dat wil zeggen, de totale uitgaven zijn geraamd op 15, zoveel miljoen, terwijl de inkomsten 6, zoveel miljoen. Dus de even met een eenvoudige aftreksom. De komt op een aftreksom voor 8,8 miljoen tekort, wacht die. Dus de VES doet een beleefd beroep. Dus VES vraagt met heel veel respect, en dat bedoelen we niet de Vereniging van Ezelnomen, nee, de Vereniging van Economisten in Suriname. Het doet een beleefd beroep op een volksvertegenwoordiging om zo dusdanig te gaan sleutelen aan die begroting dat het tekort teruggebracht wordt naar 3%. Want in 2014 de man bij barbecue de man dat watch the money.
Yeah, you must watch the money. You got to budget yourself, buddy. Dikke Willem zingt, je let het op je uitgaven en aan je inkomsten. Budget yourself. Maar in 2014, desondanks ze de adviezen van VES hadden gehad om te letten op die uitgaven en voor slow down tapa tempo, zijn die uitgaven toch gedaan. En dat die Ayuru voor akisologie, compasarella, na de verkiezing, dat de man contact precaire situatie. Dus noemen de vereniging van economisten zijn een briefje. Postbode tjara briefje. Per een actie. A totale DNA. Voor hou rekening dat if ding nog sleutelen naar de begroting dat koefkavisatie kan komen te wanen omdat er niets wordt gedaan om die crisis tegen te gaan. Dat niks niet gebeurt eigenlijk voor stop a feit dat uitgaven nou a totale staatsschuld. Want look, ik kan met jou mijn pai man, mijn pai den toch, want zo je probleem en no mijn probleem. Want nu de staatsschuld de geraamd dat 19 miljard. Maar if de man keur begroting goed ligt voor adesso, dan geberekend dat de begrotingstekort en jompo direct zo dusdanig dat als staatsschuld en door die 28 miljard zo. If je met jou mijn pai den toch, maar dat je probleem en no mijn probleem. Tapa dek. En het was werkelijk een oranje man. En het teken die duidelijk tak na Jellyby movement ik kom te wanen no de. Wel im geberekend taki in Olifant. Amoro bigi partijcentrum voor a oppositie. Dat ook is a originele kick-off voor a verkiezingscampagne. Plus a bigi verjaring voor 70 jaar VHP. Kijk, we hebben al gehad die opojari van HVB. We hebben het ook gehad. Nou nee, we hebben op HVB. We hebben ook die opojari gehad van de PL. Bij de druk bezocht naar wat de Bordeaux Seka Dotti. Dus eigenlijk, alla de ma start-up. A verkiezingscampagne bigel lolo. Alla de ma haar de machine. Hier trouwens diesel de start direct. Alla de ma machine ready for action. So. En VHP schrijft kick-off a verkiezingscampagne. Bakari de ma start na een viering voor a 70 jaar VHP. Daim geberekend taki na verbroedering. Lek van papa Lachwem Takatori. Na so Chandrika Persat Santoki. De elephant president mi abe over a voorstel voor VHP. Chara Sankadoro. En ik kies verschillende sprekers die komen te wanen. We hogi dagu. Hogi dagu. Hore. Pepe in olifant. Je briba. Jongens. Zo, Miguel Abbas, je weet wie ik bedoel. Mek aan bijna mijn Miguel Abbas. Want aan mijn heerprijs bijna boss, jongens. Zo. Dus ik ga berekenen dat ik erevoorzitter. Dus door rustig aan mijn denk, Shanti, saip, sa zeya kanti. Hogi dagu. We gaan berekenen dat ik. Naar zeggen voor de VHP-voorzitter. Chandrika Persat Santoki, dat is dit de verbroedering. Want dit is eigenlijk, na papa Lachwem bedoel, na tak Wina Wang en tak alles maar moest Dorothy. Dus ik ga berekenen dat ik. In een kader voor een transgender. Nee, aan een transgender. In het kader voor een transformatie voor VHP. De voorstel geeft aan, dit is een andere trein. Je leest haar tekening en Volvo. Weet die zie. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tabadek.